ik ben dus Anthony, 23 jaar, Tilburg. Daar heb ik 10 jaar gewoond en nu 6 jaar in Steenwijk. Ik woon nu al 4 jaar begeleid worden. De reden dat ik daar kwam, omdat ik wel toe was om op mezelf te zitten. Ik en mijn stiefvader konden niet met elkaar overweg, we zaten iedere keer op elkaar slip. Ik was 19 jaar en ja goed, ik was nogal iemand die een beetje opstandig kon zijn. En dan ging ze iedere keer weer op mee praten en zo, maar ik was gewoon echt puur boos. En ik moest gewoon weg en als ik daar wegliep, had ik weer straf, dat soort dingen. Dus daarom dacht ik bij mij van ja, ik wil toch om mijn eigen. En toen heeft mijn moeder me aangemeld bij het RIB dat ik toch een plek voor mezelf heb. Bij beschermd wonen, dat is bij de kazerne. Appartementjes verschillen van grootte. Ik zat dan in een galerijwoninkje. Het is 24 uur begeleid. Dat houdt in dat er 24 uur iemand is, dus ook inclusief een slaapwacht. Je moet van tevoren al bedenken van, hé, dit moet ik doen, want dan heb je ook structuur in je leven. En dat is ook wat je bij het RIBW leert. Structuur. Kijk, ik ben bij het RIBW gekomen en deed de hele dag niks. Sinds ik bij het RIBW ben, voetbal ik weer, doe ik weer, dacht ik en ben ik weer bezig. Dan ging ik naar een lichtere vorm. Dat wil dus zeggen, het is nog geen ambulant. De begeleiding komt niet zo vaak als bij 24 uur. BW Light noemen we dat eigenlijk. Dat is een beetje BW Light, dus het is een tussenvorm, zeg maar. Het is tussen ambulant en tussen 24 uur in. Ik heb daar inderdaad bewoners leren kennen. Er was één bewoner die daar uitsprong. Die jongen die hield van dezelfde dingen als ik. Tips zijn het niet om jou te kleineren of wat dan ook. Maar het is meer om jou te helpen, een steuntje in de rug te geven van hé, er wordt mij wel wat geleerd en misschien is het wel handig. Van hé, dit is best wel handig. Misschien moet ik het zomaar doen. Dat is wat ik als tip kan geven. Pak het gelijk op. En doe het gelijk op de manier zoals je het geleerd hebt door het RIBW. Dan kom je in zo'n situatie, kom je bij het RIBW en dan verwacht je nooit dat je dat zou kunnen leren. Eerst woon ik onder het dak waar RIBW ook was, zeg maar, waar het kantoor pal naast zit. Daarna woon je iets op afstand van de begeleiding en daar woon ik nog iets verder op afstand. Steeds meer deed ik het zelfstandiger en zelfstandiger. En daarom, als ik terugkijk bij het RIBW, bij de parade, denk ik toch van, nou, vind ik toch knap dat ik het nu sta, dat ik toch rustiger ben geworden. Dat ik wat meer initiatief, actie onderneem, dat ik meer voor mezelf opsta. En dat vind ik wel, daar kijk ik wel mooi op terug.